eentje dan, hè? Ja, eentje. We spelen voor u een lied Vrijheid. Juist. Ik heb Vrijheid 1 geschreven. Vrijheid 2 geschreven. Vrijheid is een voorgetankte Mercedes. Ik heb Vrijheid 3 geschreven. Vrijheid is een zoevende Intercity. Toen was ik uit de auto gestapt. En ik heb ook allemaal Vrijheid 4 geschreven. Is ook goed, hou. En die gaat als volgt. Vrijheid is een duim die je op kan steken. Vrolijkheid is een goede vette blow. Het geluk, dat is gewoon een vredesteken. Die Mercedes was alleen maar voor de show. Ik speel voor u Vrijheid 1, mijn enige echte overgebleven vrijheid. En bij dit nummer zou ik het volgende willen opmerken. Back to the roots! Of in het prachtige Nederlands van ons, klinkt toch voor geen kut. Jongens, we gaan terug naar de beentjes. Dit nummer draag ik op aan de Mexicaanse boer. Die enkele jaren geleden ging demonstreren in Cancún bij de Werelddievenorganisatie, die nooit, nee, nooit meer naar huis is gegaan. Leven de revolutie! Er is geen enkel excuus meer te verzinnen voor het falen van het kapitaal. Er is geen kracht meer die ons beschermt van binnen. Al het magische is vulgair. Toch zit ik hier een wijsje te verzinnen. Ik maak muziek, ik vrees maar één aan de rest. Die mij niet kunnen of willen beminnen. Ik ben lief voor iedereen die me lief heeft. Het leven is maar een zeer kort gestopen. In feite hebben we erg weinig tijd en plaats. De hervormers praten tegen over. En jaloezie en afgunst zijn er gelijk. Maar we komen langzaam te horen. Een mens bezitten, dat moeten we echt kwijt. Elk ander van de vrijheid beroven is misdaad in belachelijk en oude tijd. Geef elkaar de vrijheid en je zult beseffen. Er is geen enkel ander woord voor geluk. Misschien dat we elkaar eens treffen. Gooi op dat eeuwige bezitsvormige jeugd. Mensen kunnen.